Tuurlijk. Shittelip, dat gewoon een staal is natuurlijk. En daar we er trots op zijn. Ik denk dat ze het heel goed van elkaar rijden. Ja. Oké. Wij staan vandaag aan de voet van de Oldenhoven met een campagneteam voor Praat maar Friesk. Dan zou u zeggen, waarom doe je het dan niet in het Fries? Daar kom ik zo op. Kijk, want Fries is een taal van het hart. En net zo goed als dat Nederlanders heel graag bij hun eigen taal blijven, willen Friesen graag bij hun taal. En het mooie van taal als communicatieinstrument is dat die twee elkaar kunnen versterken. Wat wij vandaag gaan doen in het kader van de Praat maar Fries campagne, de Leeuwarden binnenstad bestormen met maar één vraag. Mogen we bij u in de winkel Fries spreken? Laat me Fries nog best van mij. Bedankt, hè? Slagen, hè? Ja. Dat is niet waar. Door Jan begroet even. Ja, dat mag even. Je zit maar even door, maar hang hem gewoon op je raam. Als mensen Fries tegen jou praten, gewoon terugpraten. Nee, ik begrijp op Fries en Fries zou nog cursus doen ook. Maar ik versta het al bijna en zodra ik het vaak ga proberen te praten, dan gaat het ook wel lukken. Afzoek, hier aan de overkant. Nou, dat is wel, hè? Nou ja, dan is Tjerk Strieten, die kinderen net onder u is, maar dit komt hartstikke leuk uit. Ja. De winkels werd in Fries gepraat. Nee, op daar. Shit, praat ik ben hartstikke de Fries. Ja, dat is direct succes. Ja. We binnen even op promotie van het Fries. Praat met Fries in de winkels. Mooi man. Ja, net Fries denken, net. Mooi hè? Ja. Ik denk dat je nu mij valt. Wil je daar met mij in deze campagne omdat je het belangrijk vindt? Ja, maar zeker. Ik kom er al. Nou, de wereld dat we straks moet ik bij de wedstrijd in Zeeland. Maar ik vind Friesland prachtig. Je mooie lekkers! Ja, Mooie lekkers! een helemaal. Tutterlekkers! Ja, tutterlekkers. Dit is leuk. Ja, hij meer een actie van. Maar ik jou maar mijn website. Ik liet ze hier een keer, want ik denk dat ik het prachtig vind. Het is hartstikke nou iets zwembad, het is wel net. Praat met Fries, ja! Best gedaan. Wat Zielstra? Ooit ik sterkste van Nederland. Een sterke man. Vroeger. Als je binnen in de binnenstad in de winkels hebben we wat Fries krijgen. Even een test, wat stiet je? Wat stiet je? Dikke. Nee, nog eens even schriftsteven, hè? Wat dat kost voor oorsprong? Praat met een Frieske? Hier raakt Turkije, hè? Mooi hè? Ja, praat met Fries. Je bent van die, hoe heet het? Sterkste man. Sterkte me nou, die andere sterkte man, die ooit die... Ja, maar Hans zegt Ja, maar Hans. Ja, ja, hij neemt het Hij neemt over hè? Hij deed het over, hij is jammer hè. Hij heeft de cursus nog op zijn wel, maar is ik heb het gehad, dan kun je in de zaken gewoon Fries bestellen hè. Ja, nou. Je mag je nummer aan je achterlaten hè? En als we iets nodig hebben van die vatten op... Terecht in de shelter met... Ja, even Betelli, dat verstiet wel, even Betelli. Ik versta het. Ja, dat verstiet wel, denk ik. Ja, even Betelli, ja. Hartstikke mooi.